Hey mensen, zijn we weer. Ik ben hier samen met Robin. Hoi. En je kijkt naar een nieuwe video. Hey, hallo en welkom jongens. Vandaag sta ik hier met Robin en Justin. En wat zijn we aan het doen jongens? Waar zijn we beland? In de grot. We zijn in de grote fantasiewereld van Prins... Van Prins... Pieter. Pieter. Prins Pieter. En we zijn vandaag in een map van de kijker. Weet je wat, we gaan het op een bijzondere manier doen. Komt-ie. Map van de kijker. Explosie. Confetti. Wat nog meer jongens? Frikandelbroodje. Ja, ik wil niks hoor. Kun je wel naar mij kijken? Oh. We zijn vandaag bij Map van de Kijker, jongens. We zijn bij die van Leikepanda 08. En die is voor 3 personen. Namelijk voor Leikewalnut, Eikoek, Bakhorn en JustOut YouTube. En hij zegt dat we naar de pressure plates moeten gaan. Zullen we dat dan ook maar doen, jongens? Nee. Hoezo niet? Je vergeet een bordje van de bouwers. Ja. Oh, Jesse de Builder en YouTube Jesse. Hebben jullie dit gebouwd? Waarschijnlijk wel. Dat waren de regels. Oké, laten we gaan. Ik ga wel als eerst. Oh, ik ben er, jongens. We zijn er. We zijn aangekomen in... Wacht, ik ga maar rennen deze slag zetten. Jongens, welkom in mijn kasteel. Ik leid je wel even rond. Oh, dit is kasteel, zeg maar, kasteel Pieter of koning Pieter, weet ik voor wie. Die leent hem altijd van me. Hey, Walnut, Robin en Justin. Wat willen jullie van me? Ik wil jouw kasteel overnemen, Julian. Je mag mijn kasteel overnemen als je alle opdrachten kan voltooien. Wat zijn de opdrachten? Voor de eerste opdracht moet je een boekje zoeken. Moet je een boekje zoeken? Moet je elk bordje heeft een letter als titel. En in elk boekje staat een hint naar de volgende boekje. Maar wat is de eerste hint? Oh, goed zo, Jesse. De plek waar veel dieren in Contentveen hun laatste afscheid kunnen nemen. De dierenwinkel. De oven. Nee, wacht. De eerste, wat, we moeten boekjes vinden. Oh. Dan mogen we het kasteel overnemen, toch? Voor de eerste opdracht moet je boekjes zoeken. Elk boekje heeft een letter. Als titel in elk boekje staat een hint naar de volgende boekje. Oké, nou laten we boekjes zoeken. En de eerste hint voor de eerste boekjeszoek is... De plek waar veel dieren in Contentveen hun laatste afscheid kunnen nemen. De plek waar veel dieren... Maar... Ik zie dieren! Wie zijn dit? We hebben Robin, het varken. Natuurlijk ben ik weer het varken! Max de kip, Justin de ezel. We hebben Leike Panda 08 de panda. En we hebben hier Jesse de Bulder als hond. Vind je van Justin vooral? Heb je een boekje? Ja. Goed zo, pak hem Justin. Nee. Maar waarom kunnen ze daar afscheid nemen? I. Er staat I in, weet ik niet. Oh nee, dit is, I en dan staat er hond met een T, boek 3, paard en puntje. Dit mag jij oplossen, ik ga het volgende boekje zoeken. Oké. We moeten gewoon boekjes zoeken door het kasteel. En ja, de hint zijn er, hier staat een bordje. Abonneer op Walnut, daar ben ik het helemaal mee eens jongens. Abonneer op Walnut, doe dat nou gewoon, anders komt Robin je opzoeken, toch Robin? Ja, en dat wil je niet hoor. Dat wil je echt niet, ik wil echt niet dat Robin... Mensen, ik kan zien als jij niet geabonneerd bent. Dus check het even snel gewoon, ben jij geabonneerd, ja of nee? Want ik heb een boekje gevonden. Echt? Ja, en daar staat in. Ik heb er ook één. Hint boek 8, ik heb hout nodig. Oh, een hint voor het volgende boek. Ik heb hout nodig. Ah, dat zal wel hier zijn dan. Ik kan het boekje niet meenemen. Ja, ik zie hem. Ja, we moeten ook het boekje niet meenemen. Hij zit in een lectern. Ik zit hier. Kom je even zitten, Robin. Ik geef voorlezen. Hey, volgend boekje gevonden. Jongens, ik heb er al 3. Ja, ik heb er nog geen. Ja, jemig. Dan ben jij het varken. Wat moeten we hiermee met die boekjes? Geen idee. Jongens, hey, ik heb een hint. Zitten. Ja, ik zit. Hint? Wacht. Ik ga hier zitten, sorry. Hint boek 2. De plek waar alle dieren thuis horen. Ja, die hebben we al gehad. Nee. Jawel. Dat is niet waar. Oh ja, die hebben we al gehad. Maar ja, we moeten nog een begrafenis hebben. Kijk naar de orgel daarboven. Oh, maar misschien was dit wel de hint. Misschien kunnen dieren hier afscheid nemen in de kerk. Oh. Nee, dit trouwens. We moeten een kerkhof zoeken. 2, 3, 4. Hier moeten alle boekjes op volgorde. Oh. Hond boek 3, paard en puntje. Ja, maar wat is de volgorde? Boek 4. Denk ik. Oh, we moesten hier beginnen. Dit was boek 1. Dit. We kunnen hem alleen niet meenemen. Robin heeft hem. Ik heb hem. Oké, Robin, hij moet op plek 1 hier. Hier moet hij. Dan moet 2 moet hier. Justin, die heb jij. Nee, hier staan hints naar de volgende. Dus dat moeten we dan niet doen. Ja, hier heeft Justin al. De hint was waar de dieren heen kunnen. Waar de dieren thuis horen. Ja, die hebben we al gehad. Die heeft Justin gepakt. Ja, dat is waar. En wat staat daarin, Justin? Lees maar voor. Oh, mijn god. Oké. Wat staat er? Lees maar voor. Nou! I. Hond, boek 3 met een T. Paard. Huh? Boek 3. Ja. Hond, boek 3, paard en... Justin, ik snap je hoor. Ja, hey, wacht, er is wat gebeurd. Ik hoor een schoen. Paard en nog wat. Waar heeft hij het over? Paard en wagen misschien. Hmm. Paard en wagen. Buiten. Hond, paard en wagen. Die heb ik al. Die had ik gepakt. Echt? Oh, die had ik al. Sorry jongens. Jongen. Boek 4. Ik zou hem even op plek 4 zetten. Is wat een dik boek. Ik wil hem omwisselen in de bibliotheek, jongens.
Oh, maar wacht, die heb ik net hier volgens mij gevonden. De bibliotheek, ja, wacht, ik kom maar aan. Ik wil meekijken. Ik heb hem. Niet, nee. Ik heb het boekje nog niet. Maar ik ben wel bij de bibliotheek. De bibliotheek. Oké, top. Ik ga even kijken. Natuurlijk zal hij wel weer boven zitten, niet hier. Ja, ik heb hem. Ik ben zo goed. Ik ben zo goed. Beste mens, welkom bij deze plechtige... Boe! Nee, hier gaat het niet om nu, hier gaat het niet om. Hey, jij daar, nu je deze video aan het kijken bent, laat dan zeker ook even een like achter. We gaan voor die 3000 likes. En abonneer ook zeker even op dit kanaal als je meer van dit wil zien. En heb je nou ook een map van een kijker? Stuur die dan even op naar dit mailadres. Deze. Ja? Laat ook nog even een leuke reactie achter wat het allerleukste sprookje is wat jullie in de Efteling vinden. En dan ga ik er weer vandoor, dan kan hij weer verder met zijn slappe verhaal. Doei! Ja, dankjewel. Hint boek 5. Ik maak muziek op een... Orgel! Ippo kan het lezen, staat er. Ip kan het lezen. Nee, Ippo. Oh, Ippo. Ik heb hem. Helemaal niet. Oké. Hey, Robin. Ik heb hem. Ah, Robin heeft hem. Wat staat er? Hint boek 6. Ik wil eten. Ik ga naar de keu om de kok het te vertellen. Naar de keuken, jongens. Is dit sprongetje te halen? Waar is het keu? Ja. We hebben een poolkeu. Hier is een keu. Ik zie hier een keuken, denk ik. Nee. Dit is het begin. De keuken is ergens aan de joe. Waar is de keuken? Nee, ja, dan moet je weer de keuken. Zie je hier naar boven helemaal. Het zou heel raar zijn als de keuken zo hoog is. Ik ben er. Oh, wat? Oké. Ik niet. Jongens, ik heb een technisch probleem. Ik ben in de slaapkamer. Ik denk dat ik er ben, hoor, trouwens. Teddybeer van de koning. Help, ik zit vast. Waar ben jij? Ik ben er vrij, laat maar. Geen probleem. Hallo, Walnut. Als je dit leest, wil ik even zeggen dat je nu je tijd aan het verspillen bent. Maar schiet op, straks komt er iemand en je wil niet betrapt worden. Abonneer op Rick van Gadverdamme. Is die meme nou nog steeds iets? Ja, dat blijkt nog steeds een ding te zijn. Ik ben in de keuken. Hey Justin, waar ben je? Kom eens naar de keuken. Ja, gaan ze op de keuken staan? Oh, nou dan niet. Waar is de keuken? Natuurlijk. Oh, dankjewel. Nee, shit. Alle bewakers naar de Het kasteel wordt aangevallen. Oh, ik heb de poort. Die heb ik al gevonden. Okay. Naar de poort. Oké, maar laten we dan even nu dingen weer plaatsen. Ja. Ja. Ik heb plek 4 hier. Zo, dan heb ik plek 5. Hier moeten alle boekjes op volgen. Oké, dat is hier plek 5. Mm-hmm. Waarom is dat bordje hier geplaatst? Hier heb plek 3. Ik heb niks. Ik heb 6 en 7. Oké. Hallo, mag ik het erin doen? Wie had plek 3? Niemand. Nee. Jij 6 hebt, en welke 7. Heb jij nog dan? Ik heb hintboek 8. Oké, hier. En hintboek 9. Dus ik heb 7 en 8. Dan moeten we de hint... Ja, we moeten die begraafplaats... Oh nee, paard N moeten we nog hebben. Ja, maar wacht. Nee, die had ik al. Nou, blijkbaar niet. Oh, dit was 3. Sorry. Dit was 4. Dan was dit 5. Dan is dit 6. Oh. Dan is dit 8. En hintboek 9, dat is de slaapkamer. Daar moeten we dus wel heen. Dus ik was wel op de goede plek voor de laatste. Ja, waar is dat? Ja, die was hier. Kijk, jongens, volg mij. Ik ga jullie even lekker de teddybeer van de koning laten zien. Onderweg. Helemaal naar boven. Kijk, daar zijn we. Welkom in de slaapkamer. Laten we even daar kijken boven, hier... Max. Waar? Ik kom de kamer binnen en meteen... Oh, daar boven! Ja, maar ik had niet goed gekeken. Ik was rustig aan eventjes aan het kalibreren en zo. Oh. Hey! Ga naar de plek waar je eerste boekje... ga naar de plek waar het eerste boekje bevond. En daar is de plek waar je ze moet neerzetten. Dat wisten we al. Ja, dat wisten we al. Oké, maar wat voor woord staat er dan? Weten we dat al? Oh, nee. Daar heb ik helemaal niet op gelet. Nee. Ik plaats hem wel gewoon. Oh. Oh, maar wat is het woord? Ga naar het dorp aan de andere kant van de brug. En daar is de volgende opdracht. Ah. Laten we eens het woord even uitzoeken. R... I, C... Nee. Oh, nee. K, nee, oké, verder hoef ik niet te weten. Nee. Staat er niks, meer, hoef ik niet te weten. Laten we naar het dorp gaan, jongens, deze kant op. Nou, we zijn in het dorp aangekomen. Daar is de volgende opdracht. Huisje van Jan. Jan. Hallo, hey. Jan. Hallo, hallo. Moeten jullie op de... Wat? Ga verder, snel. Ja, weet je, koning Julian heeft me gevraagd of ik een magische walnut wil verstoppen in mijn huis voor jullie. Mogen we dan gaan zoeken, sowieso. Ja, ga uw gang maar. Dus wat, ik snap het niet. We moeten een magische walnut zoeken. In zijn huis? Ja. Oké, nou prima, okay. Dat kan. We gaan een magische walnut zoeken. Dat gaan we doen. Ik ga hem gewoon vinden. Ik ga hem niet zoeken, maar ik vind hem. Ga jij hem vinden, Justin? Wij gaan rustig gewoon in de kistjes kijken. Dit is Frank. Wat? Wie is Frank? Ja, dit. Oh ja, dit is Frank inderdaad. Waar heb je het over? Dit is Frank. Nou, prima. Meer kan het ook niet van maken. Nee. Ik blijf wel gewoon beneden kijken. Ik zie het. Wat? Op zolder. Ligt heb je de magische walnoot? Ik zie vleermuizen. Gadver. Oh, daar is de magische walnoot. Ik zie hem. Hoe gaan we die pakken? Hoe gaan we die pakken inderdaad? Dat is een goede vraag, Justin. Oh. Ik heb hem. Lekker. Ik weet niet hoe, maar ik heb hem. De magische walnoot. Het is echt een walnoot inderdaad. Het is echt geen aardappel. Het is gewoon echt een walnoot. Nee.
Wat voor een chance? Nou, dat was erop. Niet zo moeilijk, jongens. Altijd lekker zo'n walnoot. Deze walnoot heb je nodig later. Oké, dus die hebben we later nodig. Prima, dus we zijn klaar bij Jan. Goed. Moeten we niet denk het wel? Nee, skip Jan. We hebben vermoorden Jan zelfs. Oh, dat kan niet, jammer. Zo! Wat? Deze man heeft goed geslapen, zie ik. Oh, zo, die zijn net zo groot oog als ik. Huisje van Bram. Hallo, de koning heeft gezegd dat jullie me helpen vandaag, klopt dat? Ja, dat klopt. Wij willen het kasteel overnemen. Ja. Ja. Oké, fijn. Ik heb iets raars in mijn huis. Elke keer dat ik naar binnen loop, wordt alles zwart en dan ben ik opeens op een andere plek. Kunnen jullie eens kijken of dat ook met jullie gebeurt? Het liefst niet. Weet je, het liever niet. Maar ik wil het kasteel, dus dan moet het wel. Nou, hij bedankt ons, jongens. Hij zei bedankt. Nee, niet. Robin, je hebt tekst. Zullen we maar naar binnen? Ja, laten we naar binnen gaan. Oh, waar zijn we? Zoek de verschillen. Kan jij ze allemaal vinden? Nou, op deze manier niet. Nee, op deze manier kunnen we niks vinden. Ik heb ook nog steeds een magische wand. Oh mijn god. Zoek de verschillen. Dan moeten we zien hoeveel het er zijn. Oké, laten we het omste beurt doen. Oké. Begin ik en de volgende is voor jullie. En de volgende is voor... Gaan we het zo kijken. Oké, ik heb er al 1. Ja, moet je dat niet zeggen? 2. Ja, ik mag het wel zeggen. Ik dacht dat ik ze allemaal had. Ik heb er maar 2, voor mijn gevoel. Dat is geen optie. Nee, hebben jullie er ook maar 2? Nee. Ja, ik heb over 2. Misschien dat die dingen die omgeruild zijn. Ik heb er gewoon 3. Wat heb jij dan nog meer? Ja, een hele mooie koelkast. Oh, de deuren kloppen niet. Dus het zijn er 3. Laten we 3 doen, oké? Nee. Wat? Kijk, keukenblad is korter. Ja! Ja, Justin! Ja. Het zijn er 4! Oh. Kijk, oké, Justin is hier pro in. Gaan we 4 doen, Justin? Ja, Justin mag. Ga maar, Justin. Klopt het? Zijn het er 4? Ja! Oké. Nou, de volgende. Laten we gewoon wel samen een beetje werken. Ik zie daar een wolkje achter. 1 wolkje. Oh, het is de Efteling! Maar de tekst klopt ook niet. Als in... Het is niet gelijk. Dus er zijn er al 2. Een wolkje en het bordje van de Efteling. Oh ja. En de saplings. Er staan hier meer saplings. Oké, dus dat is al 3. Hier klopt sowieso ook iets niet. Maar wat? De leaves in de achtergrond, daar kloppen niet. Dus dat zijn er al 4. Het wolkje klopt ook niet. Ja, die had ik al. Die had ik al. Dus hier, nu 4. Een trappie, een ster. Staat daar niet. Wat? Oh, inderdaad. Nee, staat wel. Je kijkt gewoon een spiegelbeeld, kijk je. Ja. Ik ga voor 4. Ik tel er 4 inderdaad. Robin! Nee. Het spijt mij. Het was er niet, wie. Dit was 4. En dit is 5. Want dat kan als de enige optie dan nog maar, dat het er eentje meer is. Oké, welkom in de jungle, jongens. In de jungle. Ik denk dat we er maar eentje inderdaad. Dat is dat dode bosje. En de piramidepunt. Dat is 2 inderdaad. En de cactus. En de cactus is 3. Jullie zijn veel te snel hierin. Ja, dan zijn het er 3. Robin, je moet niet jij verpest het telkens. Ja. Laat mij dan maar gaan. Het is 4. Dan is het 5. Nu dan 4. Is het weer 4. Zo simpel is het hier, hoop ik. Wacht even, wil ik ze wel vinden even voordat we weer doorlopen. Want wij hebben er maar 3 gevonden. Dan wil ik weten waar die andere 2 zijn. Hè? 1, 2, 3. Ik zie er echt maar 3. Ik zie er ook maar 3. Dus hier zit er ergens sandstone in de vloer verstopt of zo. Maar dan ben ik benieuwd wat het wel is dan. Is het dan gewoon 2? Zou het bijvoorbeeld gewoon 2 zijn? Dat hij het zelf verkeerd heeft? Het zijn er 3. Dat is sowieso 3. Ik zie er al 3. En 4 ook. Het zijn er 2. Hij heeft zelf verkeerd geteld. Het waren er 3. Het waren er niet 2. De coal en de diamonds. De coal en de diamonds, inderdaad. Die zijn omgeruild. De coal en de steen. De coal en de steen. Dat zijn er 2. De lava is aan 1 kant groter dan aan de andere. Dat is niet waar. Nee. Of misschien, terwijl ik het zeg dat het klopt, maar dat was niet zo. Tot nu toe dus 2. Ik heb er maar 2. 2. Nee, 3. Want ik zie ook nog gravel in de muur daar. Die niet maar de deze kant is 5, 7, 8, 9, 10. Maar ik heb er 3 pas gevonden. Gravel had je? Hé, hier, dit sterretje hier is 4 in de grond. Oh. Hoe hebben we die niet eerder gezien? Kijk die kamer. Wat? Ik kan het niet zien. Wow. Oh my days. Wow, maar daar komen we zo meteen. We hebben er nu 4, hè? 1, 2, 3, 4. Hadden we de gravel al? Ja, die hadden we al. Dus dat is 4. Het wordt moeilijker. Het wordt echt moeilijker, jongens. De obsidian komt hier eentje volgens mij verder naar ons toe, of niet? Ja. Ja, inderdaad. Dat is 5. We hebben al 5. 5 kan. Nee, 5 dat kan. Geloof ik niet. Dat geloof ik niet. Ik ook niet. Ik denk dat er ook meer zijn, maar... 1, 2... Nee, ik denk niet... Ik denk toch wel 5. Ja, ik probeer het wel. Ik ga 5 proberen. Het was 5. Hoppakee. Wow, nou, de laatste mega aparte ruimte. Wow. Ik vind vooral het plafond aan deze kant heel weird. Of ligt het aan mij? Ja. Zwart. Nee, die is een soort van grijs of zo. Ja, deze is zwart. En deze is zwart. Ja, maar dit is, hier zie ik nog een texture in zitten. Dit is gewoon grijs. Dit is 1. Het plafond. Het plafond. Oh ja, trouwens, dat is gewoon een verschil. De bedrock. De bedrock klopt inderdaad niet.
2. Is eentje hoger, is 2. 1, 2. 1, 1, 2. Dit dingetje hier, die chorus fruit, is hoger, dus dat is 3. 3. 2, 2, 2, 3. Deze pilaar hier is hoger. Pilaar, ja. Dus dat is 4. 4. Ja, en okay. Daar ga ik voor dan. Nou, doe maar Robin, aan jou de heer. Echt? Jee, yeah, maar ik zei nog, doe het Robin. Niet. Ja, maar elke jongens. Keer doe je het fout. Hier, 4, 5, 2, 3. Die staat niet eens hier. 5. Okay. Dus het is niet 4. Hmm. Het is niet 4, dus dan is het 5 of 6. Maar ja, ik wil wel de fout even zien dan. Ja, of het plafond is een bug. Nee, het is gewoon grijs en zwart. Ja, maar wat voor blok is dat dan? Dat is gewoon grijs. De ding is... Grijs concreet. Wat? De fruitboompje staat hier gelijk met obsidian, maar daar niet. Oh, dus het zijn dus 5. Zal ik het proberen? Ja, doe maar. Ja! Ja! Hey! We hebben een gouden staaf gekregen, jongens. Oh, lekker. Lekker. Deze oh, een gouden staaf van mijn handen gewild. Hey, deze heb je later ook nodig, zegt hij. Wat? Zeggen die. Deze heb je later ook nodig. Ah, top. Nou, wie is dit? Hallo. Huisje van Barbara. Hoi, hebben jullie de items van de andere bewoners? Ja, we hebben alles. Je zegt het verkeerd, Robin. Ze is een vrouw. Mooi zo. Jullie kunnen de items in de kist binnen doen. Oké, zullen we doen. Nou, top. Gaan we doen. Dankjewel, ja, Barbara. Dank u. In de kist? Welke kist? Ja. Hier alle items in doen. Oeh, het zijn er maar 2 dus. Nou, zo. 1, 2. Hoppakee. Hebben jullie alles erin gedaan? En nu? Oh, het is weg. We zijn beroofd. Ja. Doen we niks mee verder? Nee. Misschien moet hier nog een item liggen. Abonneer op Walnut staat hier. Ben ik het mee eens, jongens? Ik heb het al eerder deze video gezegd. Ben je nou nog niet geabonneerd? Dan heb je gewoon... En Robin komt je opzoeken, echt waar. Doe nou maar gewoon. Vertrouw me. Ik help met zoeken. Robin helpt met zoeken waar jij bent. Justin. Ik bedoel, Justin. Dol. Oh. Hey, we zijn toch een tapeet. Yeah. Hoppakee. Oh nee, een parcours. Hey, Justin, nog niet rustig aan. Een parcours, er zijn 2 levels nodig. Normaal en hard... Wat? Een parcours. Er zijn 2 levels, normaal en hard. Probeer ze allemaal te halen. Veel succes. Zijn er checkpoints, Julian? Ja, er zijn checkpoints. Maar omdat ik zag in de laatste video van Max dat hij cheatte door naar boven te zwemmen, dat kan nu niet meer. Oh, nee. Ga nu, maar anders krijg je de kasteel niet. Klasdeel. Anders krijg je het klasdeel niet terug. Oké, jongens, we moeten het parcours doen. Anders krijgen we het kasteel niet terug van Julian. Maar ik ga je even laten zien hoe goed ik ben in parcours. Oh, Justin, waarmee is het slecht? Zij dacht niet maar. Hoppakee, hoppakee. Nou jongens, nu moeten we dus een parcoursje doen. In de hoop dat we daar op deze manier ons kasteel terugkrijgen. Het kasteel van koning Pieter. Was het toch? Of prinses Pieter? Prins Pieter. Oh, prins Pieter. Hey, Robin is aan het cheaten. Ah! Oh! Oh mijn cheater. God, we moeten zo ver lopen. Het is best wel een groot parcours, jongens. En het is ook echt een parcours dat je moet doorspringen. Je kan niet stoppen tussendoor. Ja, je hebt het momentum, moet je behouden. Ik vind het niet anders dat die glas zit. Daardoor kan... Het is gevaarlijk of zo. Ja, door jouw voeten ook. Oh! Ah! Hoezo door mijn voeten? Wat zeg je nou? Ja, omdat ik niet verder kon kijken naar jouw voeten. Je zat in de weg. Oh. Hey, spawnpoint is gezet. Robin, er is een spawnpoint. Ja? Volgens mij heb je een spawnpoint gezet voor ons. Ja, dat klopt. A few moments later. Ik ben er, Robin. Ik heb het ook gehaald. Helemaal legit. Niet vastgespeeld. Kijk, Justin heeft het ook legit aan het halen. Die is ook niet vast gaan spelen. Justin, daarop springen. Op die daar. Zo ja. Heel goed, Justin. Justin. Dan moet je helemaal opnieuw. Ja, Justin heeft het ook legit gehaald. Jee. Nou, laten we het nu nog een keer legit halen. Wat ga je doen, Robin? Huh? Wat ga je doen? Ik moet nodig naar de wc. Oh, ga je daar even kijken of hier daar toilet is? Ja. Oh, en? Ja, ik heb hier volgens mij de wc gevonden hoor. Ja, zit daar het toilet? Ja, ik denk het wel. Wacht even hoor. Oh, wacht nog heel even. Deze sprong is ook moeilijk. Ja, kijk maar even of je iets kan vinden, Robin. Ja. Ik hierheen. Ik kijk wel even vanaf deze kant, hier. Oh, ja, ik hier is het toilet. Ja, heb je het gevonden? Ik heb hem gevonden. Oké. Okay. Ga naar de grot onder het kasteel via deze rivier. Achter mij staan 3 boten voor jullie. Welke kant is het kasteel? Oh, Justin, dat is jouw taak. Welke kant is het kasteel? Hou links aan de hele weg. En als je onder de brug bent gegaan, moet je naar rechts de grot in. Ga nu maar. Ik zie jullie wel in de grot. Oké, jongens, we moeten allemaal aan het bootje. En ik zou zeggen, daar gaan we. Yay! Daar gaan we. Yay! Op avontuur met z'n drieën. Heeft iemand een leuke piratenliedje wat we kunnen zingen of zo? Ja, Justin hoor ik dat hij heel vaak zingt. Ahoy. Schip, ahoy, ahoy. Altijd links aanhouden, jongen. Altijd links aanhouden, ja. Ga jij maar op die manier. Kijk maar wie sneller is. Ik zit vast, help! Je past niet. Ja, maar waarom zeg je dan links aanhouden? Ja, omdat hier moeten we links aanhouden. Ja, maar dan ga ik hier ook rechts. Misschien ik ga je buikjes lopen. Dat kan niet. Links aanhouden, jongens, kom op.
Deze kant op. Huh? Is dat niet gewoon het kasteel waar we net zijn geweest? Ja, waarschijnlijk wel. Oké, hier naar links, jongens. En dan moesten we op een gegeven moment een grot invaren. Ja, onder de brug door naar rechts. Oh, ja, daar is de brug inderdaad. Waar we net overheen zijn gelopen. Waar we net overheen zijn gelopen. Het hele parcours was overbodig. Maar het maakt niet uit. Nee, dat klopt. Maar we moeten Julian's challenges halen. Als we Julian's challenges niet halen, krijgen we niet het kasteel van Prinses Pieter terug. Ja. Ga hier naar rechts. Ah, kijk, hier moeten we naar rechts, jongens. Hier is de grot. Oh ja. Justin, ik vind dat jij eerst moet. Oké, Robin gaat eerst. Ik was mijn boot nog aan het rijden. Maar nee, bange poepert. Ja, oké, wat staat daar, Robin? Ga hier naar rechts. Ja, ga jij maar naar rechts. Ik ga lekker rechtdoor. Nee, hey Julian, als een echte koning moet je een gevangenis wel kunnen ontsnappen. Ik breng jullie zo naar jullie cel en dan mogen jullie ontsnappen. Ik wacht bij de uitgang. Jongens, ik voel me niet zo lekker. Ik zit vast. Ik zit vast, jongens, help. Robin, als een echte koning moet je je gevangenis wel kunnen ontsnappen. Nee, dat heb je al geteld. Ik breng jullie zo naar de cel. Geteld, wat zeg ik nou? Oké, jongens, wat zien jullie in jullie cellen? Justin, rustig aan, joh. Man, ja, maar ik wil niet weg. We moeten even op adem komen. Oké. Ja, ik kan echt letterlijk niks. Hoezo niet? Nee, gewoon, ik heb echt helemaal niks. Ik heb een painting waar ik doorheen kan. Hey Max! Hallo! Hey, er staat ook echt hi. Wacht, dit hoort niet. Ik heb hier een painting met hi. Ik zie daar Justin. Justin, wat heb je gevonden? Ja, nee, jullie wouden niet luisteren. Dus... Nee, nu kan je het zeggen. Wat heb je gevonden? Ik ga een dutje doen. Nee, wat heb je gevonden? Ik heb... Komt-ie? De Robin bevrijder. Bevrijd Robin met dit ding. Echt? Maar ik heb maar één kans. Oké, ik heb hier een button, daar kan ik op klikken. Oh, daar gaat de trap door. Wacht, kijk. Justin, die komt naar jou toe. Ik denk dat ik op deze manier naar jou toe kom. Ik kan achter mijn bed. Hé, hey, Justin! Oh, hier. Die moet jij hem hebben. Hier, alsjeblieft. Oh, dit is de Robin bevrijder. Top. Alsjeblieft, succes, hè. Oké, bevrijd Robin met dit ding. Dus we hebben maar één kans, want dan is hij stuk. Bevrijd mij ook. Nee, maar misschien kan ik mezelf wel beter bevrijden hiermee. Oké, ik heb... ik weet het niet zo goed wat ik hier moet. Ja, dit moet jij naar mij gewoon doen. Oh, hier komt die Robin. Ja. Heb je hem? Oh, dankjewel. Dit is leuk, we moesten items doorgeven. Iron door. Ja! Nee, Robin! Hey. Hij zit toch nog vast daar. Ik ben weg. Ik zie je kont. Ik ook. Hallo, hoi. Oké, wat heb je daar? De ijsloper. Oeh. Sloop ijs. Ja, dit kan je hier doen. Die moet ik terug aan jou geven. Ja, geef hem. Ik begin ergens goed mee zo, en die wordt als laatste bevrijd. Ijsloper, oké. Au! Ja, ik ben ook vrij. Ik nou, Justin. Ik ben boos. We kunnen gaan. Nou, doei Justin. Doei. Laat hem nou echt achter. Ja, natuurlijk. Nee, dat kunnen we niet maken, Robin. Jawel. Moet. Maar we kunnen Justin niet achterlaten. Ja, maar dit moet, denk ik echt. Moeten we oprecht Justin achterlaten? Oh, hè. Waar zijn we? Oh, hey, we zijn vrij. Nee, we moeten er staan drie paarden. Nee, ik wou zeggen, er staan drie paarden. We komen er weer aan, Justin. Justin, dit was Robin's idee. Helemaal niet. Altijd Robin's ideeën. Ja, nee, dat is echt zo. Ik zei, dan moeten we Justin niet halen. Hey, Justin. Hey, we hebben even boodschappen gedaan. Daar ben je weer. Koffiepauze. We hebben even boodschappen gedaan. Hey, ga eens uit mijn kist. Misschien is er wel iets hier voor jou. Robin, kijk jij cel nog eens goed, hoor. Ja, laten we nog even kijken. Oh, hier zit een shulkerbox met een Justin zijn ontsnapping. Oh, joh. Sloop iron bars. Ja. Deze. Kan ook deze lopen. Ik weet het niet zo goed. Ik snap het niet, Robin. Moet ik nou deze? Of deze lopen? Deze, links deze. Onder hier. Deze. Oh, hoezo niet deze? Ja, dat kan ook. Kunnen we... Hoeveel kun je er slopen? Ik kan er slopen 1. Doe dan maar gewoon deze middelste. Ja? Ik doe de linker. Je bent vrij! Oi! Oi! Wat zit hieronder? Is dat een... Ja, dat is dan mijn geheim ontsnappen. Ah, dan moeten we hierheen, Justin. Je snapt het alweer niet. Nee, hierheen. Jongen. Oké, er zijn hier drie paarden, maar Julian staat hier ook. Laten we eens even kijken wat Julian te zeggen heeft. Julian, paard? Als een koning moet je wel kunnen paardrijden. Pak een paard met de T en volg het pad. Oké, ik pak een paard hier. Ik ook. Hoppakee, nou laten we gaan, jongens. Volg het pad. Wacht, staat een bordje. Abonneer op Just. Au, wat staat hier, Justin? Is geen heel goed YouTube-account. Maar abonneren dat kan, dat zeg je niet. Abonneer wel, maar het is niet zo'n goed account. Gewoon sprinten! Sprinten en open op het best! Gewoon gaan en open op het best! Oh mijn god. Nee! Lekker voor je, Robin. Nee! Kijk, zie je, jullie zijn geen echte koningen. Ik ben... Justin, jij bent gewoon echt in het water gevallen. Wacht. Gaat het, Robin? Robin? Oh, je gaat onderdoor. Nou, laten we deze kant op gaan. We gaan bij het laatste gat. We moeten met een paard door die ring heen, denk ik. Dat is logisch. Ook, je moet gewoon een zijkant pakken, jongens. Zo, zoals dit hier. Oh, maar dan staat ineens stil. Zo, hoppakee. Ja, nou, nah, easy. Wat is dit? Wat is dit? Hallo, Julian. Zit hallo. Dolf, veel succes. Oh, hij had geen zin meer om veel te typen. Kom eens terug, Justin. Wisten jullie dat ik... Justin, wat zei je nou? Altijd rechts. Max, je zegt wat.
Oh, waarom nou een dolf? Als koning moet je altijd de weg terugvinden. Dus als je mijn kasteel weet te vinden waar het einde is. Als je mijn kasteel wil, moet je weten waar het einde is. Oh, dat is logisch. Wie er als laatste is, is een pannenkoek. Een pannenkoek. Wat zei jij nou? Yeah. Is jouw tactiek altijd rechts? Die voor mij is echt altijd links. Ja, maar dat is mind... Wie is laatste is een pannenkoek. Ik wil geen pannenkoek zijn. Ik ga hem in één keer vinden. Jullie zijn allemaal stom. Jullie zijn allemaal slecht. Ik heb hem gevonden. Ik ben er. Helemaal niet. Ja, dat klopt trouwens. Ik ben er morgen. Waar is die? Hey, Max. Hey, Robin. Volgens mij is het hier. Ik zie hier een clown. Een clown? Ja. Nee, echt. Kijk, hier is een clown. Hier. Hallo. Oh, ik ben er wel. Sta op de die... Hallo, Robin. Hallo. Hallo, ik heb het gevonden. Hey, Justin is daar, joh. Nee. Justin, ga weg. Nee. Wie is er eerder? Wie is er eerder? Bij deze clown moet je naar binnen. Wie gaat er eerder zijn? Ik wacht wel met op de blok staan. Nee, Justin. Nee, ja. Sneller. Justin gaat eerder zijn. Justin is eerder. Justin wint. Robin is een pannenkoek. Nee, je gaat op de diersplaat. Ik was eerder. Oké, wat is dit? Spawnpoint is gezet. Staat jullie dan hier voor een uitleg? Nee. Nou, ik weet wel wat we moeten doen. Ja, we moeten waarschijnlijk door die ringen vliegen, hè? Of niet? Maar ja, jij bent de pannenkoek, dus jij moet wachten. Ja, oké, ik wacht 2 seconden. Dan gaan we, jongens, er doorheen vliegen. Robin is een pannenkoek. Ja, oh, leuk. Dan gaan we heel snel. Nou ben ik al een varken en een pannenkoek. Ik doe de F5 challenge. De kauwgombal challenge. De kauwgomballen challenge. Doen. Oh, een F5 is oprecht moeilijk. Dan doe ik het ook niet. Een F5 is het oprecht moeilijk. Oeh. En... Jeet. Volgens mij kan je er ook gewoon langs vliegen. Maakt volgens mij echt helemaal niks uit. Je moet er doorheen, Max. Oh, je moet er doorheen. Ja, dat doen we ook. Maar volgens mij maakt het niet uit. Auw! Knal er vol tegenaan. Inhalen. Nee. Ik hoor je. Niet inhalen. Ik hoor je dat je het probeert. We zijn er bijna, jongens. Volgens mij is dit de laatste. Ja, dit is de laatste. Hoppakee. Robin is weer een pannenkoek. Oh, jee, je ging ineens door. Wat was de... Oh, we zijn bij een quiz aangekomen. Wat was de eerste opdracht? Ah, Robin... Justin, wat was de eerste opdracht? Boekjes zoeken, oké. Okay. Wie waren de makers? Like a Panda, yes sir. Like a Panda en... Oh, mijn god. Het is sowieso Like a Panda 08. De derde. Ja, klopt. Ja, de derde, inderdaad. Welke kleur waren de ringen van de Elytra parcours? Geel, inderdaad. Sorry. Heb ik 100 subs gehaald na de vorige map? Ja. Ja, maar wacht. Ik wacht. Op een heel riskant plekje. Ga maar door. Oh, dat kan niet. Dus hij heeft er... Minder dan 100. Meer dan 200. Wow, dan heeft hij oprecht een shout-out. Okay. Heeft geholpen. Wat was het YouTube-kanaal van Jesse de Bulder? Wat een zelfpromotie dit. Gadverdamme. Project Efteling. Project Efteling. Oh, nee, helaas. Oh. Jesse de Bulder YouTube. Nee. Nee, het is deze. Jesse de Bulder. Oh. Moet er nog een map gemaakt worden? Als Jesse de 100 subs haalt, gewoon ja, in het algemeen. Ja, inderdaad. King Bob! Ja. Wat is dat dan weer? Die anderen zijn ook allemaal goed, jongens. Nee, maar dat, kijk er nu aan. Oh, wacht, ik durf niet naar hem toe te lopen. Dat doe ik het wel. Oké, wat zegt hij? Oh, Long Live the King, moet hem duwen. Waarom heb je nou niks te zeggen? Kom op. Echt, hè? De hele tijd heeft hij wat te zeggen. Hier. Dan gaat je over Julian. Kleed hem uit! Zijn lijf. Steek hem in de fik. Hij is wel dun. Hij is best dun, ja. Het is jullie gelukt om alle opdrachten te voltooien. Hier zijn de papieren van het kasteel. Welke papieren? Ja. Heb jij papieren, Justin? Of zo'n papieren? Ik kan toch gewoon koning zijn? Gewoon overnemen. Gewoon overnemen. Oorlog starten. Ik kan het zeggen. Wil jij mijn dienstmeisje zijn? Eindelijk, ik ben de koning. De papieren. Papieren van het kasteel. Je bedoelt zeker ik. Nee! Jongens, nou geen ruzie maken. We zijn allemaal gewoon de koning, oké? Okay, Justin heeft gelijk. We zijn allemaal de koning nu. Yay. Maar ik heb de papieren. Oh. Einde van de map. Abonneer op handen. Doei! Yeah.